In this video, me and my friends are building a little log cabin in the woods. One of my friends bought a piece of land and some of the trees are dead, so they need a new purpose. Have fun watching, take a subscription and like this video. Waar is Marco? Ja, kom Rick. Ik heb het aanboven. Waar was het? We hebben al twee kanten gedaan. Deze dan.
hebt voor je schip gevraagd. Tipje. Doe maar wat even niemand doet. Ik heb geen heel rolstoel, ik ben gewoon zelf in de bocht. Dat is een verschil toch? Ja, ik heb het. Doe dat meneer. Als jij het goed doet. Nou, ik heb het slecht nieuws.
kan hier nergens meer tegenaan liggen. Nee, ligt het tegen die grote aan. Dat is het goed. Dan staat het gewoon op een mooie leegte. Kijk, hebben we nog 2, 4 nog. Misschien weer even vastknopen. Ik was even wat aan het doen. Maar jij trok hem een klein beetje uit mijn hand. Kunnen we? Eentje pakken. Niet best.
zeg je? Dat is zuur vergeleken met die andere. Balen, hè? Dit is wel een stuk vlakker deze kant, om eraf te vallen. Weet je dat allemaal?